gevangen door het verleden. Zie of mijn weg krom is, en leid mij op het eeuwige pad, Psalm 139 vers 24. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Vandaag leren we van de psalmist onze lezing. Wij vragen God om ons hart te doorzoeken en te zien of onze paden krom zijn. Op die manier kon de psalmist het toegeven en vergeving verkrijgen. Dan voegt de psalmist eraan toe, leid mij op het eeuwige pad, Psalm 139 vers 23 en 24. God wil niet dat we verstrikt of geketend blijven in het verleden. Hij wil dat wij vandaag en morgen vrijheid ervaren. In de openingswedstrijd van het voetbalseizoen 2001 maakte het team van de Universiteit van Colorado een fout en verloor de kans om deel te nemen aan het nationale kampioenschap. Toen coach Gary Barnett ernaar werd gevraagd, zei hij, we gaan er geen groot probleem van maken. Ik heb uit ervaring geleerd, geef niet de schuld aan wat er is gebeurd. Barnett was toen druk bezig met het werven van nieuwe spelers en het voorbereiden van de laatste wedstrijd van de feestdagen, dus hij had geen tijd om aan het verleden te denken. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen. Beproef mij Heer, doorzoek mijn geest en mijn hart, mijn ogen zijn op u gericht, ik hou van u Heer, ik verlang naar uw aanwezigheid Heer, ik wil altijd dicht bij u zijn, genietend van uw aanwezigheid, Hosanna zingen, aan mijn koning die op de troon zit, ik verheerlijk en vergroot, jij bent het waard om aanbeden te worden. In werkelijkheid moeten we leven in het hier en nu. Maar hoe zit het met de fouten waar we echt spijt van hebben? Hoe overwinnen we de zonden uit het verleden en de mislukkingen die op onze geest blijven drukken? Om het verdriet dat we misschien nog steeds voelen te overwinnen, zei Oswald Chambers, wees nooit bang als God herinneringen aan je verleden terugbrengt. Laat de herinneringen naar boven komen. Woede, kritiek en verdriet zijn hulpmiddelen om Gods wil te verwezenlijken. God zal de herinneringen die we nog steeds voelen veranderen in hulpmiddelen voor mentale ontwikkeling als bron van voedsel en prachtige spirituele groei om de toekomst tegemoet te treden. Als we geloven, is vergeving alleen in Christus. Hij is de verlosser die voor ons, jou en mij, is gekomen. Amen. De inspiratie van vandaag, nadenken over het verleden verlamt het heden en schaadt de toekomst. Pujilah aku cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu, aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Rajaku yang duduk di tanah, aku muliakan dan ku agungkan, kau layak disembah. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Bagi Rajaku yang duduk